Albertje is hier natuurlijk cultureel erfgoed. Ja? Als je het zo, ja, zeker. Ja, Albertje is hier niet weg te denken, hè. Elke vrijdagavond. Hartstikke gezellig, toch? Mijn zoon was 8 jaar en die wordt nog volgende maand 60. En toen kwam ze al gauw bij mij van, nou, wil je ook niet wat doen? Ja, ze weten dat ik een boel deed en dan, die wil vast ook wel. Nou, en toen ben ik begonnen in een klein hockey daar, aan die kant daar. En was geen verwarming, ja, een kacheltje, maar je verkocht alleen maar fris en koffie en thee. Als ik dan 80 gulden een keer in beurt had, dat was veel op zondag. Hoe vaak bent u hier dan? Nou, maandagsmorgens, vrijdagavond en niet elke zondag, want de tweede moet dan een keer uit en dan een keer thuis. Maar nou hebben ze wel weer zondag, want dan gaan ze een oefenwedstrijd doen, hoor ik net. Dus je moet zondag wel weer winnen. Dus eigenlijk zo'n 3 keer in de week. En nog steeds even leuk. Ja, want anders had ik het al lang afgezet. U bent dan behoorlijk op leeftijd, toch? 90. Ja, daar ben ik geweest met de ket aan. En dan nog steeds in de voetbalkantine. Ja, jongen, ik snap het niet. Maar dat hadden ze van de week ook. We zaten met de kaarten en zo. Oh, ik snap het niet dat jij dit en dat wou ik nou niet meer. Ik zeg, weet je waarom ik 90 van ben? Ik zeg, het wordt veel werk. En toen waren ze stil, hoor. Nou, geniet er maar weer van. Ja, het is een beetje een begrip in de blessen, zeker hier bij de voetbalclub. Ze is er ieder weekend, als wij met de tweede spelen thuiswedstrijden, dan staat ze hier altijd. Vrijdagavond met de trainingen is ze hier altijd. Dus ja, het is een begrip. Iedereen kent haar.